Welkom bij het programma Gewest Friesland. We brengen je alle weken in dat programma reportages die het nationale programma Van Gewest tot Gewest jet iets maken had. Die dienen dat tussen 1964 en 2004. En eigenlijk is het heel spietig dat dat net meer bad. Maar ja, er zijn ook regionale stuurders en dus kan je zeggen, die had dat oplost. Is dat zo? Dat is eigenlijk wel zo, ja. En wij zijn door oprichten omdat het min uit de regio kwam. In het begin zeiden ze dit is de voorloper van de regionale televisie. Wij zouden dan als gewestredacteuren alweer een eigen studiootje krijgen en al dat soort dingen. Ik weet nog dat meneer Schutenhelm, dat wie de voorzitter van de NOS, die kwam een keer in de auto en toen zei zijn collega Greens en mij, nou, jullie zijn dus de redacteuren van Gewest tot Gewest. En toen zei mijn Greense collega, die zei, ja, en u bent die Sinterklaas die ons van alles boven de wieg gehouden heeft, maar het nooit gegeven heeft. Dus dat vond meneer Schutenhelm net zo leuk. Nee, dat kon er net horen. Nee. Maar vond je dus op het moment dat de regionale televisie kwam, waar je hem werk eigenlijk... want ik kan me voorstellen, ik wil eens wat op Limburg zijn of zo. Ja, nou ja, dat weer de bestaansreden van het programma. Wij lieten uit alle provincies wat zien. We zochten proberen dat ik een beetje bij op te zitten. Maar het argument van er komt niks uit de regio, dat voer voort. Er kwam genoeg uit de regio. Dat is eigenlijk wel ding, en dat is nu ook nog zo, dat ze van alle regionale stuurders dingen bij elkaar brengen. Ja, dat is echt een soort van gewest. Ja. Dan gaan we even naar 1984, dat je een reportage maken in de Oude Veen om reeën te zien. Dan is het april. Nou, het is nu nog wat huterig alweer, zelfs in begin april. Maar weet je hem dan dat dan op die tijd wijzen had? Nee, dat wisten wij net. En ik dacht, dat weet helemaal niks. Wij, als we geluk hadden, dan zullen we een stuk of 5, 6 reeën. Maar het gaat erom dat zij op dat moment maar stuurdertjes ze inbracht en wilden ze weten wat die reeën dienen. Dus weer een reeënonderzoek. Maar wij komen daar en daar is Tjebbe de Jong van het Friese Geer. En die wist precies wat ze zitten. En ik had me aan de stoel weer, daar hebben we het filmen. En wij staan versteld, want we waren naar mijn krek aan de gang. En toen gingen we, volgens mij al 10 reeën, maar zo'n soort reeën die daar. En een gevecht tussen twee reeën. Ja, ongelooflijk. Ja, het is dus, weer National Geographic of Discovery Channel. Ja, het is, en nou, dat had ik dus nooit verwacht dat we dat alweer krijgen zo'n. Nou, dan zit ik pratende meestal tussen de reeën, maar je hebt die reportage uit 1984, reeënonderzoek in de Oude Veen. Dit is een ongeboren regen, die komt uit het oude rij waar die reden weer. Nu wordt het rij hier halen en toen vond ik dit reinen die heb ik opzetten. Alles wat je hier had, dat komt hier uit de omkrieten? Dat komt al hier uit januari, ja. Dat geweierspul, dat komt hier ook al hier van het valwiel van januari. Hier is ik niks bij dat scherm er zo in, het is al hier zou die van. En je wilde dit graag verzamelen? Ik ben er hartstikke geweest met mijn spul. En als ik wel wat nice joch, wat ik nog niet had, dat neem ik mijn hoes en dat leed ik dan opzetten. Ik vind het al hier hartstikke mooi. En er is net een ding bij dat het nog niet worden wordt. Ik ben hartstikke mooi geworden. Al 6 jaar lang worden de reeën in de Oude Venen geteld. Dat gebeurt 1 keer per jaar. Zo'n 25 mensen trekken dan 3 keer achter elkaar het veld in en brengen in kaart waar ze de dieren zien. Vanaf november vorig jaar is er nu dus een permanent onderzoek. We willen zien dat wanneer zo'n populatie dus net op ingrepen wordt, hoe die zich in de tijd verhoudt, hoe de conditie bloot, hoe de dichtheid in zijn gebied is, maar ik wat ze eten enzovoort hennen. Nou is er wel eens zijn van, als je er wol op jaaien, dan hou je zijn populatie volle beter in staan. Dat wil ik altijd zijn. En in heel Nederland worden eigenlijk alle reewielpopulaties bejagen. Er worden altijd een tellingen en de oorschat daar onderhand daarvan bepaald. Dit is het enige gebied in Nederland waar een reewielpopulatie net bejagen wordt en ik nooit bejagen geweest is. En dat is op zich interessant om te zien hoe dat in de toekomst die populatie eruit ziet.
deze reebok blijkt buiten zijn territorium te zijn. De zwarte bok is hier de baas en dat zal hij laten merken ook. Zijn reeën die lopen rond met een radiozender en die zendt een signaal uit. En met dit kastje en deze antenne kan ik dat signaal ontvangen. En hoe harder dat signaal wordt, hoe dichter je bij de ree komt? Dat kan zijn, ja. Hoe dichter je bij je bent, hoe harder het wordt. En je kunt ook de richting bepalen. Ik draai nu de antenne zo. Dan horen we bijna geen piep. En als ik hem dan 90 graden draai, dan wordt de piep harder. Dat wil zeggen dat de ree op deze lijn zit, die kant op of die kant op. Als ik dat op een andere plaats nog een keer doe, dan krijg ik dus een kruising van die twee lijnen en daar zit het ree dan. Waarom doen jullie dit? Dit doen we om te kunnen zien waar de reeën zitten en wat voor een activiteitsperiode ze hebben, wanneer ze lopen, wanneer ze stilzitten. En ook hoe groot het gebied is waarin ze lopen en waarin ze eten zoeken. De linkse ree heeft een zender. Dit is een zender. Dit blokje, daar zitten 3 batterijen in en 1 zender. En die kan ongeveer een jaar lang een signaal uitzenden continu. En die wordt zo om de hals van het ree dichtgezet met die moertjes. Zodat die zo om de nek hangt. En omdat die heel duur zijn, gebruiken we ook wat goedkopere waar alleen een nummer op staat. Zoals deze hier. Zodat je dus op een afstand het ree kunt herkennen aan zijn nummer. Die worden ook zo om de nek gedaan. En tenslotte gebruiken we ook nog in de oren bepaalde oormerkjes. Heb ik ook in mijn zak. Die ze in het oor krijgen. Hier staat een heel klein nummertje op. Nummer 450 is dit. Dat wordt door het oor gedaan met een pin. Waarop ook weer staat in vorm RIN Arnhem. Dat is het Rijksinstituut van Natuurbeheer in Arnhem. Waar dus dit onderzoek van uitgaat. En ook die zenders, daar staat dan een adres op. Hier staat RIN Arnhem met het telefoonnummer. Dus als iemand ooit zo'n ree vindt met zoiets om, dan weet hij wat het is. Of in ieder geval wie die moet informeren. Je kun ze goed vinden, hè? Jawel. Dat weet ik wel. Maar er alle dagen veel in binnen. En dat is zo? Ja. Zaterdag ben ik niet heel zaterdag voor. En dus elke dag zien hoeveel reeën er binnen, wat ze nou, ik werk hier normaal bij Friesige, maar als ik weer op een nieuwe plek kom, nou, dat is ook. Ik voer even terug als er dieren binnen en wat er is. En binnen soort dieren? Er binnen een heel brood dieren, vind ik, van dier. Het is van dieren eerst wel herkbaar, vind ik. Ik heb nou, dat seizoen dat erin dan van maaien tot maaien. Ik heb nou onnota, heb ik 64. Dat is meer dan oordieren? Dat is meer dan oordieren, ja. Het is niet alleen buiten kijken, maar ook wordt hier binnen nog het een en ander bekeken. Wat ligt hier nu op? We hebben een ree doodgevonden in het veld. En dan willen we weten wat een mogelijke doodsoorzaak is. Ik heb hier op het moment een stukje long liggen. En een van de veel voorkomende ziektes bij reeën is een longworminfectie. Als die erg hevig is, dan kan het beest eraan doodgaan. En nu hebben we een preparaatje gemaakt onder het microscoop en dan kunnen we de hoeveelheid larven tellen van deze longworm. En dat blijkt zo te zijn? En dit beest wat we nu hebben gevonden, dat blijkt geïnfecteerd te zijn met longworm. Ik heb toevallig wat onder het beeld liggen. En wat zie je dan?
Dan zie je de larven in de vloeistof rondzwemmen. Er zijn veel infectieziekten daar. Ziekten die besmettelijk zijn. Dat wordt maar al te vaak als argument gebruikt om zieke dieren af te schieten. Maar dit onderzoek is er niet voor om argumenten voor de jacht te verschaffen. Het antwoord is op dit moment nog helemaal iepen. Je kan niks zeggen van... misschien doe je de reewildpopulatie er wel een deugd maar om net in te grijpen. Er is altijd nog een soort van regulatie, bijvoorbeeld door parasieten, dan wat ik maar. Het is dus net het doel van het onderzoek om tot een conclusie te komen, want een derroer in elk geval. Het is net het doel om het eind te zien saffelen met de jaarlijks afschermen worden. De reeën in Aardeveen, schitterende beelden. Ja. Oeltje Hasper zit er nog tussen, letterlijk directeur van Friese Geerwest is nooit. Dus alles is hard hè, als dat een show. Ja. Maar die reeën die ben er echt nog, denk ik. Ja, die reeën ben er nog altijd. Ja. We gaan naar een onderwerp en dat is dit keer uit 1973, maar dat hier is in 2004 en in 1960 het onderwijs op liedjeskwalen in Friesland. Altijd een groot probleem. Ja. We gaan nu in Nes, dat weer dan een bekend verhaal van een onderwijs. De kleinste school van Nederland. Jaap en Kammen altijd, het wie een Iepenbier kwallen, dat zie je tussen de 8 en de 12 ben op of zoiets. Ja. Nou, dat zijn we direct wel zien. Wie een problematiek die triggeren? Ja, ik ga nogal wat onderwerpen moeten liedjeskwalen maken. Dit wie het eerste, volgens mij. En toen weer het probleem nog net zo dat er al die oplossingen voor waren van gearworking en al dat soort dingen. Laudie van der Leyen soort erbij, maar allerhande oplossingen. Wichtig voor het dorp. Nou, dat is nou bij volslijn in de water. Maar doe je het nog, zo'n lied Swaalse Suggers, er zitten zo'n beetje bijen op, die fietsen daar langs de dik. Dus een beetje de romantische ompak. We zullen en dan vreeg ik hem speciaal omdenken van hoe de ouders van die band, van die hele liedse Iepenbierenskwalle in Nes, hoe die over het onderwijs praktiseren. Als je in het uiterste noordoosten van Friesland naar een openbare school wilt, moet je vaak fietsen. In Wierum bijvoorbeeld is geen openbare lagere school meer. Het gebouw staat er nog wel, maar dat is al jaren dorpshuis. Er zijn genoeg kinderen in Wierum, maar de meesten gaan naar de christelijke school. Er is een openbare school in de buurt, in Nes, een dorp met 580 inwoners. Nes is, zoals het dan heet, een christelijk dorp. De christelijke school is dan ook vele keren groter dan de openbare. De openbare school is klein. Het aantal leerlingen zo gering, er zijn er maar 9, dat een brand begin dit jaar wel de helft van de school onbruikbaar maakte, maar het onderwijs kon gewoon doorgaan. Alle klassen zitten maar in 1 lokaal. Het is een fijne dag. Frank gaat naar de aapjes en naar de beren en tijgers. En naar de olifanten. Frank gaat naar de dierentuin. Wat een feest. Moet je Frank luisteren? gaat niet...
goed met de mond open praten, hè? Niet Frank, maar Frank. Ja, maar? Gaat niet alleen. Oh nee, hij gaat met de hele klas. Hij gaat zijn eerste schoolreis. Mam gaf hem van alles mee. Noten voor de apen, brood voor de eenden en ganzen. Naar aanleiding van uw verzoek om de mening van ons college te mogen vernemen over de al of niet instandhouding van de openbare basisschool te Nes delen wij u het volgende mede. Deze zaak is besproken in onze vergadering van 22 januari 1973 en wij zijn tot de conclusie gekomen dat deze school in stand moet worden gehouden. Wanneer deze school verdwijnt, is die schoolkeuzemogelijkheid verdwenen. Omdat in een cirkel met een straal van 7 kilometer dan geen openbaar onderwijs meer gegeven wordt. U heeft actie gevoerd, u heeft brieven naar Kamerleden gestuurd. U bent dus bang dat u weggaat? Ja, beslist. Waarom? Waar Nou, heeft u het is zo, aanleiding vandaan? Dat is in het heel kort uitgelegd zo. In 1938 is er een wetsontwerp geweest, of een wet geweest, of een regeling geweest dat deze school bestaan mocht blijven als zogenaamde vluchtheuvelschool. Als enige school in deze grote hoek. En toen dat dus, je moet even doorwerken. Toen dus dat leerlingenaantal, als wanneer het 8 bleef, dan was er niets aan de hand. Er is ook nooit weer naar gekeken, hè, naar het leerlingenaantal, want het was niet van toepassing. Maar je moet wel gaan zitten, hoor. Dan moet je mooi doorleggen. Hè. Maar nu komt het leerlingenaantal beneden die 8. En nu wordt de zaak moeilijker. Want dan telt, zo goed ik ingeleefd ben, dat punt niet meer van vluchtheuvelschool. Maar ik kan in de wet niet vinden dat deze ontheffing aan die 8 leerlingen is gebonden. Dus wat dat betreft is er niks aan de hand? Natuurlijk is er wel wat aan de hand. Ja, want elke kleine school hoort in beginsel opgeheven te worden, tenzij er bijzondere omstandigheden zijn. Die bijzondere omstandigheden heb ik u zo net uit de brief van B&W voorgelezen. Het is namelijk normaal in een gemeente als onze dat scholen met minder dan 50 leerlingen er niet zijn. Wij hebben er hier een stuk of wat, met minder dan 50 leerlingen. Maar u vindt het wel belangrijk dat ze blijven? Deze in ieder geval wel. En er zijn er ook nog van die dieren die steken de kop in de grond. Hoe heette die ook al? Dat zijn struisvogels, goed zo. Mooi. Gaat jou een keer weer verder lezen? Ja. Je begint daaronder maar, ja? Nee, daar. Hoera. Hoera, de verrassing. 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 Juichen Frank en aan. Vader kijkt verbaasd naar zijn Doorn. Doornatte vrouw. Ja, dat is een hele verrassing, zegt hij. Moet je luisteren. Een doornatte vrouw, wat betekent dat? Jij bent de 5e klas, hè? Ja. Helemaal alleen? Ja. Waar kom je vandaan? Ik kom hier buiten net, een eindje buiten net. Dus je woont vlak bij de school? Ja. Nou, zeggen ze dat die school misschien wel moet ophouden. Ja. Ik hoop het van niet. Wat moet er dan gebeuren? Nou, ik denk dat ik dan naar de naad moet. En hoe ver is dat? Nou, dan 7 ongeveer. 7 kilometer? Ja. En hoe moet dat dan? Nou, ik denk op fietsje. Het geldt eigenlijk maar alleen voor 1 jaar. Want na enkele jaren zitten we op 12 of 13 leerlingen. En denkt u niet dat het ministerie van Onderwijs, want die moet het uiteindelijk beslissen, dat hij daar voor die argumenten gevoelig is? Dat ze zeggen, nou ja, dat ene jaar. Nou, ze moeten er natuurlijk gevoelig voor zijn. Ik bedoel, er wordt zoveel geld weggesmeten, waarom zullen ze voor die ene school, dat ene jaar, die paar centen, want het is op die grote platen, zijn het maar een paar centen, kunnen ze die best even uittrekken. 1 vliegtuig minder en we kunnen 6 scholen bouwen. We vechten er dus voor dat hij blijft. Maar als hij niet blijft? Nou, dan hou ik hem dus thuis. Mag u dat doen? Nou, dat dacht ik wel. Want we leven in een democratisch Nederland, dus... en daarom moet hij dus ook blijven, die school. Dat kunt u heel eenvoudig zeggen, ja. Maar er is leerplicht en als de school verdwijnt, dan zal hij naar een andere school toe moeten. Nou, dat willen we dus niet. Dan houd ik mijn kind thuis.
Waarom? Nou, dan moet het naar een christelijke school, dus in Wierum of de omgeving. En dat wil ik voor het jonge kind nog niet. Het laat zich zo beïnvloeden en dan heb ik liever dat ze naar deze school gaan. Kijk, deze ouders die eisen dus dat de kinderen onderwijs krijgen in de omgeving. Dat is nu mogelijk. En wanneer dat niet meer mogelijk is, dan kan ik me best voorstellen dat die ouders op een gegeven moment gaan zeggen... we krijgen bij de meester thuis maar les, maar onze kinderen gaan niet zo'n eind weg. Kijk, deze 3 kleintjes. Eerste klas, 7 jaar. Daar kun je toch niet van eisen dat die kinderen 's morgens om 8 uur weg moeten en 's avonds om 4:30 weer thuis komen. Zet hem maar even op dan. Zet hem maar even vast. Oh, kan jij nog een keer wijzen? Nee, nog niet. Ja, douwen. Vriend, laat hem Pieter daar. Kom. Jenke, niet weer in die rand werken dan, hè? Ga maar meer erop staan. Kun je hem nou pakken, jongens? Daar komt hij. Ja. 1, 2. 1, 2. 3. Kom op. Mooi. De rommel er even onderaan. 1, 2. Klaar. Nog maar rondkikken, hoor. Ja, dat doen we. Mooi, daar weer een. De school moet blijven. En dan wat in mijn vermogen ligt, dat wil ik dus wel doen. Kan je voorbeelden noemen? Ja, dus met dit dus naar de kamer schrijven en zo. En ja, als er dus acties zijn, dan erachter staan. Je zou naar Den Haag willen met een spandoek? Ja, nou niet met een spandoek. Ik zou liever dus binnengelaten worden en dat je dus het kon bespreken. Waarom? Maar als je onderwijzer hier weg moet, die moeten ze onderhouden, die moeten ze betalen. En ze moeten voor vervoer zorgen, voor de kinderen. Dan hebben ze dubbel onkosten, dacht ik. Ik dacht dat het veel voordeliger was voor het ene jaar. Laat hem toch blijven. En volgend jaar is het weer goed. Ja, als zo'n school nou niet blijft bestaan, hè? En dan komen hier jonge mensen wonen. En die weten dat hier geen openbaar onderwijs gegeven wordt. Dat is ook al belangrijk. Ja. Maar wat verwacht u dat er gaat gebeuren? Nou, we doen ons best allemaal samen en hopen dat het bestaat. Ik weet het niet. Je bent niet zo optimistisch geloof ik? Nou, nee, eigenlijk niet. Wij hebben er dus aan gedaan wat wij konden doen. Namelijk via de inspecteur aandringen op het laten voortbestaan van deze school. Ja. En verder moet u afwachten? Verder moeten wij afwachten. Dit is echt een zaak van het ministerie. Ons zag hier deze reportage uit 1973 in Nes onderwijs. En die ouders zijn echt van, dan brengen we u bij wel ergens oors in, maar die gaan niet meer de squallen. Hè? Ja. Heel verrassend. Ja, dat, ja. Ja, die lijn had er net onder del als het ware. Nee, dat is nou echt oors. Ja. De Benno die dat fuseert gewoon al. Ja. Mooi dat het zo verhoord is. Ja. De eerstkomende weken show hem even net geweest Friesland. Dat is wat spietig, maar er zijn allerhande oorzaken. Maar begin maai ben we er weer met dit programma geweest Friesland. Wat beelden zijn lid van het gewest tot gewest. Want dan.